Je zegt net in die freestyle van iemand heeft al een kleine of heeft al twee. Je zegt van ik kom de mijne, we hebben geen druk of zo, dat over je toch? Nee, niet direct. Dus je bent gewoon voorbij, je bent gewoon ready. Normaal gevoel. Ik moet me zwijgeren. Kijkers, we zijn weer back met een nieuw video. Aha. En vandaag hebben we de gast A3. Stel je even voor, man. Ik ben A3. Ik praat niet echt vaak over mezelf, maar je toch? Als die pokus van me gaat horen, dan ga je zelf horen. Ik zag je moeder huilen en het doet me pijn. Zoveel dingen in mijn hoofd, hoe kon het nou zo zijn? Was ik daar, licht ik die hele fucking magazijn. Keep it real en we rijden tot het fucking eind. Jullie horen het, maar dus ga beter zijn pokus gewoon snel checken. Zijn laatste tune, de link komt in de beschrijving beneden. Ga het gelijk checken, het op mijn chest. Daar gaan we zo meteen ook op reageren. Niet vergeten om te liken, te abonneren en te delen. Breng ons naar de 5k zo snel mogelijk. Maar we gaan gelijk beginnen met een korte freestyle, hè, toch? Gewoon, dus doe je ding gewoon, man. Sadi heeft de kleine, Lodi krijgt de kleine, Louis heeft er al twee, maar wanneer komt de mijne? Ik had die mensen die me richting willen wijzen. Ik mis die dagen dat ik Jera nog kon kijken. Ja, ik neem een duikje in mijn moederland. Moest even mijn zondes wegwassen. Vele fake, daarop blijf ik ver van ze. Chuchu heb ik bij me, ook al is die ver van me. Krrr, jullie horen het, man. Rest in peace, Chuchu, man. Rest in peace, Jera. Ja, toch. Ja, we gaan nu gewoon door naar de, ja, toch, de vragen. We gaan hem gewoon 3-2 vragen stellen. We gaan gewoon kijken, ja, toch. Eerste vraag is, ja, je zegt net in die freestyle van... Iemand heeft al een kleine of heeft al twee. Je zegt wanneer komt de mijne? We hebben geen druk of zo, dat over je toch? Nee, joh, niet direct. Dus je bent gewoon voorbij, je bent gewoon ready. Niet. Gewoon ja, gewoon normaal gewoon. Gewoon normaal gevoel. Ik moet me zwijgeren. ja, toch, volgende vraag. Wie heeft jou gemotiveerd, zeg maar, om te rappen? De buurt vooral, man. Die zeggen vaak tegen mij gewoon van ik moet doorgaan, ik slaap op muziek. Heb je niet ooit, zeg maar, in de buurt gefreestyled met gewoon een groep of zo? Weet toch? Jawel. Gewoon kijken wie de beste is. Nee, niet zo op die manier, maar gewoon voor de lol. Af en toe freestyles, blij. Ja, gewoon een kring, zeker nog iedereen om de beurt. Ja toch, een beat freestyle kijken. Ja toch. Kijk niet naar iemand op in de rap game. Nee man, niet echt man. Nee man. Ze hebben geen favoriete rapper of zo. Ja, NBA Youngboy. Dus, ja toch? Mijn favoriete artiesten man. Komt jouw rap over, ik kan maar zeggen, jouw muziekstijl komt een beetje overeen met die van hem of dat gewoon je eigen zelf? Ja, kijk, hij heeft wel een beetje ook over zichzelf, gewoon wat hij meemaakt en zo, wat hij doet. Ja. Zo zou je daarna kunnen kijken. Ja, toch. Dus je zou zo ooit een FT met hem willen maken? Is dat mogelijk, was niet voor. Maar zou je Engels rappen of zou je gewoon Nederlands rappen? Nederlands gewoon, man. Ja, toch. Maar wat pakt jou het meest gewoon van zijn stijl, rap? Het is gewoon van, ik weet niet man bro, het is zo rauw gewoon, weet je toch? Hoeveel tracks denk je dat je dit jaar nog gaat uitbrengen? Okay, ik heb veel geslapen op mezelf man, maar nu is gewoon een beetje door, kijken wat het gaat. Forever. Ah, als ik dat dan zou je niet eens kicken. Want ik weet al van die man, hij is alleen op bluffen. Ik kan strekken play en je ziet aan toe mannen schrikken. Yo, ja, het ging mis. Goddammit, plus mijn nikker. Je kijkt naar Des en ik zeg Des, je gaat het nu flikken. En nou je cirkel klein, want iedereen wil flikken. Samen uit en samen thuis en anders samen liggen. Ik ben met Shai, ik ben met Timo, ik heb al mijn nikkers. Maar soms dan voelt het raar dat we nog twee missen. Zijn mijn zakken plat, moet hij zijn chain missen. Ook als hij zijn plat, maakt niet uit, ik blijf de same nigga. Zwervers praten shit, zeg maar wie gaat op mijn scheen pissen. Alle 3 jaar geleden, ik ben nog steeds toezig. En ik denk ik ben vergeten, ga nog steeds. Ik ben mijn uit de rommel, maar kan me nu niet missen. Je zakken plat en het zal zeker aan jezelf liggen. Ik ben met lift op de weg, als we met snelheid vliegen. Ik wil een trip, ik heb stress, om de mannen dieven. Ga niet vergeten van waar ik kom, we zijn jong actief. Want al die bitches vragen hard, maar dat zijn niet mijn types.
Afrika. Je durft niet te vliegen? Zo, nee man. Nee? Nee man, bro. Waarom? Eigenlijk niet. Ja, ah, bro, man. Net als hoe ga je naar Amerika of zo dan? Op een gegeven moment zou het wel moeten. Ja. Ik zeg wel eerlijk, ik ben ook bang man. Maar ja, moet wel. Ja toch. Dromen voor. Het is over drempels blazen. Als je trekt, dan moet je schieten of je stempel laten. Wil je me niet met me maken, anders niet praten. Ze zeggen Adrie gaat op blazen, net als nitraten. Ik doe die muziek voor de lol, ik hoef geen hit te maken. Laat ze denken, het is klaar, maar nog wat hits maken. Pas als ik alles heb gedaan, kan ik met rust slapen. Ben je met mij, ben ik met jou niet wat gedaan. En niet in mijn beker en ik zit maar voor me uit te staren. Flashbacks van al die tijden, hoe vroeger zaten. Jacka was gepraat, in mijn pad had ik om in gaten. Ik ga naar buiten voor mijn pap en verder niets te maken. Beter kom jij niet op mijn pad, ik laat je echt met gaten. Vasthouden doet me pijn, heb leren los te laten. Genoeg dingen al gedaan, hoef geen respect te vragen. Ik leer mijn broertje om mijn tijd met respect te praten. Ik kan spelen straat, maar op straat weet je niks te maken. Wie praat, die gaat, dus als je praat moet ik je echt niet blazen. Hoef niet te blazen, ben alert, ik doe niet aan gazen. Ik doe mijn ding, dus ik snap niet. Die niks haten. Hey. En ik diep praat om mijn gevoelens. Dan gaan die dingen zo. Gekke setje, ja, man. Voelen, ja, dat voelen. Ze zeggen dat wat ik rap niet eens voor iemand van mijn leeftijd klinkt. Maar ik rap gewoon wat ik heb meegemaakt. Dingen die ik zag. En al die dingen om mijn chest. Een dubbel LC. Long live JJS, real soldier van West. Ja man, gekke tjoen man. Ja man. Weet je wat ik lauw vind? Jij kan een verhaal vertellen in je rap. Dat vind ik wel lauw man. Ja man, we hebben mensen ook mensen nodig. In de game, weet toch? Gewoon real shit, weet toch? Maar ze zeggen dat je, wat jij rap is niet is voor je leeftijd. Wat is je leeftijd dan? Ik ben 19 man. Oh ja toch? Dus eigenlijk. Ze zeggen gewoon dat je rap gewoon iemand als 25 of zo. Ja toch, zo kan je het wel benoemen. Ja, ja toch, ja, dat is wel goed. Dan ben je wel verder toch, dat is wel gewoon goed man. Maar die, ja, die switch van die beat vond ik gek man. Hij zeg je echt eerlijk man. Gewoon weet je, wat anders gewoon. Denk dat je remix gaat maken met die beat zo geswitcht? Ik zeg eerlijk, ik weet het niet man bro. Je weet niet. Ja toch. Ga je meer van zulke tracks maken of gewoon ook? Zeg maar. Andere soort. Vissa. Ja, ik ga sowieso. Kijk gewoon. Of love tunes, laat maar zeggen. Wat komt gewoon, man. Ik weet echt niet. Ja. Gewoon wat je je eigenlijk gewoon voelt als je in die stuur komt, eigenlijk. Ja, toch, gewoon zo. Ja, toch? Hoor je gewoon. Nu ga ik. Kan je wel zeggen, en nu gaan veel komen. Ja? Ja. Mag ik even inspringen? Mensen, als die maar niet veel gaat komen, moeten we op zijn huid zitten. Ja, toch? Release. Broer, gaat er zo komen. Je kanaal kijken voor TT. Jullie horen het man. De link van deze tune komt in de beschrijving beneden. Ga checken. Ga niemand pushen. Ga, weet toch? Als je hem steunt, steun ons ook. Breng ons ook naar de 5K zo snel mogelijk. Weet toch? We zijn er dichtbij. Als we de 5K hebben, hebben we ook iets speciaals voor een speciale filmpje. Jullie gaan het gewoon zien. Dit was A3 mensen. Vergeet om te liken, te abonneren en te delen. Ja. Salute. Kan. Ben op de kool zoeken naar kwam. Ben nog actief, kan nog lang niet eraf. Ik heb genoeg tracks, maar maak ze niet af. Want anders was ik eraf. Ze ziet hier is cash en ik ben mijn bro.